Hallo, beste mensen. We gaan lekker havermout eten. Met Miliki Miliki. En havermout. Of in Chinees ook wel havermout. Plaats van R, de L. En natuurlijk suiker. Dat hoort er ook nog bij. Nou, eerst gaan we even de havermout even openmaken. Washa! Zo. Zo. Oh, dit zijn trouwens havermout. Grote vlokken. Ja, geen sneeuwvlokken. Dat niet. Zo. Kijk. Oh, dat ziet er lekker uit, hè. Gaan we even openmaken. Washa! Washa! Zo. En dan gaan we even de havermout gaan we even in de Miliki Miliki doen, hè. Natuurlijk, hè. Let's go. Ga er maar in, havermout. Ga er maar in. Havermout. Als je dit liedje zingt. Havermout. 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 Oh, dat is misschien een beetje te veel havermout. Oh. Gaan we even loelen, loelen, roeren. Op Chinees is het loelen. Op het, in het Nederlands is het gewoon roeren, natuurlijk. Gaan we even loelen, roeren. Ja, goed zo. Goed zo. Ja. Oh, dat is een hoop havermout. Zo. Grote vlokken, die hebben we nooit eerder gehad. Nou, dan gaan we eventjes wat suiker erbij doen. Dan gaan we nog even de suiker goed roeren door de havermout en de melk. Miliki Miliki en de havermout. Even lekker loelen. Loelen, loelen. Lekker, lekker loelen. Zo jongens. En dan is de kwestie van wait a minute or two. En dan gaan we smullen. En dan is het nu tijd om de havermout te gaan lekker smikkelen. Hier gaan we dan jongens. Even proeven. Dit is hele lekkere havermout. Ter afsluiting zingen we nog even een liedje over deze lekkere havermout. Havel, havermout, niet te zoveel zout. Lekker, lekker zoet, zoet en dat is goed. Havermout. Doei!